Argafly noti más de bula para Corsauia Aruba voor de aeropuerto Eindhoven. Silo amplia toch y cantidad de vuelo de 7 para 9 vuelo para Simang voor de Schiphol. Voor de Eindhoven lo no por garantizar seguridad relacionada con vuelo nang de riesgo. Als je het heel erg sec bekijkt, dan gaat het helaas niet alleen om mankracht, maar ook om heel veel materieel. Wat op Schiphol al helemaal is geregeld de afgelopen jaren. Op Eindhoven blijkt dat niet te kunnen op deze door hun aangestelde korte termijn. Het is zo dat er een wetsvoorstel ook in de maak is. En deze wet die zal dan ingaan een half jaar nadat wij zouden gaan vliegen. En deze wet bepaalt dat er enkel op Schiphol risicovolle vluchten mogen vliegen. En dat is heel erg vervelend, maar dat heeft ons er wel toe doen besluiten in dat kader om dan ook niet op Eindhoven te vliegen. Argafly lo duna is nang kuya abuk un rebajo, awor kunang lo no bulamas via de Eindhoven. Nou, het is op dit moment zo dat wij ons op dit moment het grootste bekommeren om de mensen die al een boeking hebben gemaakt. En of een boeking in optie hebben staan. Om deze mensen te benaderen om te boeken en de boeking te wijzigen. Om ervoor te zorgen dat de klanten goed behandeld worden hierin. Je zou kunnen stellen dat daar wel een verlies is. Alleen we kunnen op dit moment nog helemaal niet stellen hoeveel dat zal gaan worden. Want u moet een vergoeding betalen, neem ik aan. Nou, wat dat betreft is het zo dat wij inderdaad een vergoeding gaan geven. Een kortingsbedrag aan alle mensen die via ons hebben geboekt. Lo trece cambio de plan de futuro de Argafly relacionado con enfoque riba otro área de mercadeo. Onze plannen zijn natuurlijk gebaseerd ook op uitbreiding van dat gebied. En onze klanten ook de mogelijkheid te bieden om dichter bij huis op en uit een vliegtuig te stappen. Ook meenemend dat Eindhoven Airport enorm in ontwikkeling is. Dus ja, daar waren onze plannen op gericht. Alleen die zouden we moeten gaan wijzigen de komende tijd. Dus daar gaan wij zeker mee aan de slag. Também oficina de turismo tahayon lastima kulo no bula mas voor de Eindhoven. Lo busca otra manera para haya más turista voor de Bélgica y Alemania. Bom de Eindhoven lo tataco lo ora tra que vuelo na kiribe mercado alemán, kiribe mercado de Bélgica também. So Eindhoven está relativamente cerca de grens de cada de dos países na aqui e que se lo pode generar mais tráfego for de dos mercados na aqui. Que me dice naturalmente oportunidade não se perde. Pero é outro banda positivo tá que vuelo não lo toma lugar assim, pero solamente com os califes que pol e nós tá querendo que aqui naturalmente lo sigue cresce mercado holandês, so tá mais tool lo bem forte mercado aqui e nós lo tenho a contar bobo logra aí apesar de aqui ainda de Bélgica por exemplo de vuelo, aunque que tá saliendo fez que pol. Nós tá querendo per entrada sobre lo vuelo na lo llena toch de caso que holandês. Anche que quer desarrollar mercado alemán más tanto. Somos de acuerdo que el mercado alemán es mucho más grande que el mercado holandés, porque va a pedir más tanto millón de gente. Pero gracias a Dios nos tenemos de dos vuelos de Arbelen que starten en noviembre. Que me dijo que aquí, pues sí que desarrollar el mercado alemán toch año que te aquí.